Vanaf 1 januari is het zover. Geen mobiele telefoon meer in het klaslokaal. In principe is het beleid heel kort samengevat thuis of in je kluis. En verder in het nieuws vandaag. Nog even snel laten vaccineren. En stress bij de voedselbanken. Goedenavond. Minder afleiding en meer contact tussen de leerlingen in de pauze. Het zijn zomaar een paar voordelen van de nieuwe landelijke regels die op 1 januari ingaan. De mobiele telefoon verdwijnt uit de klas. Het beleid bij CSW Bestevaar in Vlissingen is simpel. Het mobieltje moet thuis of in de kluis. En dat op initiatief van de medewerkers zelf na een werkbezoek aan een Zweedse school waar dit al jaren het beleid is. Daar zagen we dus dat alle leerlingen mobieltjes moesten inleveren. En dat gaf echt enorm veel rust in de school. Dus toen hadden wij eigenlijk met een groep docenten hadden we zoiets van, dan moeten we hier ook invoeren. De leraren zijn blij met het besluit, want de sfeer op school is er beter door geworden. Vanmorgen bijvoorbeeld zag ik een groepje leerlingen die het spel Weerwolven erbij hadden gepakt. En die in de aula dus zaten te weerwolven. In de pauze een echt fysiek spelletje zaten te spelen in plaats van een mobiele telefoon. Ja, inderdaad. En die met elkaar aan het lachen waren. En ja, ik raad het zeker alle andere scholen aan. En ook de leerlingen zelf zien de voordelen ervan in. Ik vind het wel goed, aangezien we dan nu meer met elkaar praten en dingen doen. Ja, merk je dat verschil? Ja, op andere scholen hebben ze nog wel die telefoontjes. En als ik er dan langs rijd, dan zie ik heel vaak dat ze gewoon bezig zijn op een telefoon en niet met elkaar praten. Toch zijn mobieltjes bij veel andere scholen in de wandelgangen en de aula nog wel toegestaan. De directeur van de CSW begrijpt dat wel. Toch verwacht hij dat uiteindelijk ook andere scholen eraan zullen moeten geloven. Ik denk eerlijk gezegd, als ik een beetje zie hoe het nu gaat, dat we dadelijk gewoon, net als in andere Europese landen, gewoon een volledig mobieltjesverbod gaan krijgen. Ik denk dat dit een eerste stap is. Ik denk dat uiteindelijk de overheid gewoon alle scholen gaat verbieden om mobieltjes in school te gebruiken. Dat verwacht ik eigenlijk. En dan zal het dus overal zijn zoals het hier nu al is. Dus wie weet zijn mobiele telefoons met alle afleidende piepjes en getril straks op alle Zeeuwse scholen verleden tijd. En zie je ze op school alleen nog maar terug in de geschiedenisles. Ik praat er nog even over verder met onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, die Zeeuwse scholen die pakken het eigenlijk dan allemaal wel weer net een beetje anders aan. Hè? CSW zegt dus nergens niet die mobiele telefoon, maar wat doet de rest dan? Nou ja, het Calvijn College heeft ook al zo'n totaalverbod in de hele school. Zij doen dat daar al jaren vanwege religieuze overwegingen. Maar de CSW is wel de eerste school die het om niet-religieuze redenen doet, maar vanwege het sociale aspect. Op andere Zeeuwse scholen geldt het verbod echt alleen maar in de klas zelf. Dus in de wandelgangen en in de aula's is het daar wel toegestaan om je mobiele telefoon te gebruiken. Toch hoor ik de directeur van de CSW eigenlijk zeggen dat zo'n totaalverbod zien wij toch echt als de toekomst. Denken de andere Zeeuwse scholen daar dan ook over na? Ja, die zijn er zeker over na aan het denken. Ze zijn allemaal aan het kijken naar een nieuw mobieltjesbeleid. Maar ze durven nog niet echt de overstap te maken. Vanuit de politiek en vanuit de maatschappij wordt wel de roep om een totaalverbod steeds groter. Dus ja, mogelijk gaan er uiteindelijk meer Zeeuwse scholen overstag. Jannes, dank je wel. De schade in Zeeland na de hoge waterstand als gevolg van storm Pia van gisteren lijkt mee te vallen. Maar toch is de provincie niet helemaal ongeschonden de storm doorgekomen. Hier bij de duinen tussen daar Domburg en achter mij Oostkapelle kun je duidelijk zien dat de zee toch wel hapjes van de duinen heeft afgehaald. Het is over ongeveer een lengte van ongeveer 100 meter. En hier is het hoogste, zo'n 2 meter hoog. Er zijn wat palen op het strand terechtgekomen door de storm. Hier is een vuilnisbak die is opgewaaid, die ligt hier. En een pallet. De schuiven van de Oosterscheldekering waren gisteravond en afgelopen nacht uit voorzorg gesloten. Maar in de loop van de ochtend was de kering ook weer open. De groenopleidingen van ROC Scalda verhuizen definitief naar het Omniumgebouw. De gemeenteraad van Goes heeft gisteravond een lening beschikbaar gesteld om het tropische bos om te bouwen tot een school. Volgens de gemeente biedt de verhuizing volop kansen. En het probleem van het noodlijdende bos is ook meteen opgelost. Zou het lukken om ook dit jaar weer alle klanten van de voedselbanken een feestelijke kerst te bezorgen? Die vraag lag dit jaar op tafel, omdat de voedselbanken zo'n 20% minder etenswaren ontvangen. De supermarkten en de voedselproducenten verspillen steeds minder en dat merken de ontvangers van de voedselpakketten. Dat hebben wij zeker wel gemerkt, ja. Dat er gewoon heel weinig vlees binnenkomt en heel weinig fruit. En
ook qua houdbare producten, dat we de helft minder krijgen, zou ik maar zeggen. Ik zie het heel vaak in de winkel voor 50% korting. En 50 cent, €1, €1,50. Dat klopt inderdaad, ja. En dat is wel heel jammer, want daardoor lopen deze mensen weer voedsel tekort. Hier bij Voedselbank de Beverlanden in Goes valt het volgens de coördinator wel mee met de hoeveelheid etenswaren die ze binnenkrijgen. We krijgen denk ik geen 20% minder, maar toch wel 10% minder van de supermarkten. Dus we moeten zelf meer dingen bijkopen. Maar gelukkig zijn er voldoende giften om nog voorlopig dat bij te kunnen kopen. Daardoor krijgen de klanten een extraatje mee voor de feestdagen. Dan krijg je een doos voor de leeftijd van je kinderen met allemaal spulletjes erin. Het is nog een verrassing, maar ze zijn gelukkig met alles blij. Dus op naar een mooie kerst. En straks in deze uitzending een portret van de scheidend trainer van Kloetingen, Juriaan van Poelje. Maar eerst de laatste dag dat je een coronaprik kon halen. Het was druk op de Zeeuwse priklocaties. Vandaag was de laatste dag dat de nieuwste coronaprik gehaald kon worden. En veel mensen stroopten daarom toch maar even de mouw op. Dat is wat we heel veel horen, dat mensen dan toch zeggen van... nou ja, ik was aan het twijfelen, maar nu lopen de besmettingen toch op. En ja, dan ga ik toch nog maar even snel die prik halen. Sowieso spreekt de GGD over een succesvolle prikronde. In Zeeland hebben ruim 80.000 mensen een vaccinatie gehaald. Dus dat is echt heel fijn. En wij denken dat het echt wat te maken heeft met onze fijnmazigheid. Dat we heel veel naar dit soort dorpshuizen gegaan zijn. Waar mensen dus heel makkelijk een vaccinatie konden komen halen. Nog een kabaal hè, achter u. Ja, het hoort een beetje bij het kapsel wat ik ga krijgen straks. Meester Tim en meester Dave van praktijkschool De Wissel in Goes lieten hun hoofd kaal scheren. En daar haalden ze ruim €3800 mee op. Ja, het is voor een goed doel. En een oud collega van ons die heeft ALS. Er deden ook 2 leerlingen mee aan de actie. Die vonden het iets minder leuk. Hoe voelt dat nou? Ja, kut. De actie sluit aan bij 3FM Serious Request. Ook zij halen dit jaar geld op voor onderzoek naar ALS. Ja, prima. Ik heb het al eens vaker gehad hoor. Dus voor mij was het geen probleem. Maar deze heren ben ik trots op. Ja. Ik vond het super spannend, hebben het super goed gedaan. Zeeuwse voetballiefhebbers dan. Die kennen hun Kloetingen-trainer Juriaan van Poelje door zijn fanatieke coaching langs de lijn. 90 minuten lang leeft Van Poelje iedere wedstrijd intens en duidelijk hoorbaar mee met zijn elftal. Maar achter al dat fanatisme gaat een opvallende muziekpassie schuil die je misschien niet zo snel zou verwachten. Houd druk nu! Houd druk! Zo ja, deze ook! Kom! Ja, kom! Goed zo! Get up, stand up. Kill! Ja! Get up, stand up. Begrijp jij nou de verbazing van de mensen die jou regelmatig langs de lijn zien staan over jouw voorliefde voor de reggae-muziek van Bob Marley? Ja, ik kan dat wel begrijpen. Ik ben vrij actief langs de lijn. En reggae-muziek is meestal dat je in een relaxte sfeer komt natuurlijk. En dat is wat trager. Als hij ergens binnenkwam, zat er een bepaald soort aura om hem heen, waardoor mensen naar hem toegetrokken werden en aan zijn lippen hingen. En zijn boodschap kwam daardoor extra over. En dat spreekt natuurlijk mij ook aan. Bob Marley was ook een groot voetballiefhebber. Hij zei ooit, voetbal is a part of I. When I play, the world wakes up around me. Kun jij je daarin vinden? Jazeker. Die poster hangt bij mij thuis trouwens, dus dat is grappig. Voetbal is ook een deel van mij en een groot deel zelfs. Sinds mijn 6e ben ik eigenlijk elk weekend met voetbal bezig. En op het moment dat dat gebeurt ben ik ook helemaal daarop gericht. Dus daar kan ik me wel in vinden, ja. Jeffrey, kort! Jeffrey! Geen overtreding, alleen druk. Ja, moeilijke wel. Wordt een doelgerichte actie. Is het ook lekker om zo langs de lijn te razen? Ik heb het wel nodig, tuurlijk. Dat is een deel van mijn persoonlijkheid als mens en als trainer. Valentijn! Val! Klinkt misschien gek, ik ben wel wat rustiger geworden en ik heb mijn emoties meer onder controle. Daardoor kun je beter analyseren en maak je betere keuzes. Je loopt te ver uit je positie, je gaat net wat te ver naar voren. Het zijn 2 extremen van elkaar die er misschien wel juist voor zorgen dat jij in balans blijft. Compensatie. Ja.
Weet ik niet. Ja, toen ik voetballer was, toen was ik ook al reggae-liefhebber natuurlijk. En dan ben je ook druk en dan ben je ambitieus. En misschien inderdaad dat de muziek daar een beetje tegenhanger in is. Val! Tik, tik, boem! Zeker na een voetbalwedstrijd bijvoorbeeld. Ja, dan zet ik stap de auto en de muziek gaat aan. En je gaat rijden en je gaat dingen overdenken. Een van je zoons heet ook Bob. Is dat nou een eerbetoon dat is ontstaan uit een soort adoratie? Nou, van mijn kant natuurlijk wel een beetje, maar van mijn vrouwkant uit natuurlijk niet. Zij vindt het gewoon een hele leuke naam en voor mij was het, ja tuurlijk doen we dat. Ik bedoel, Bob Marley en dan je zoon Bob noemen, dat is natuurlijk leuk. Maar vooral omdat het een leuke naam is. Juriaan van Poelje is bezig aan zijn laatste maanden als trainer van Kloetingen. Hij vertrekt na dit seizoen bij de Bevelandse club, omdat zijn ambities en die van de club te ver uit elkaar liggen. Het was bewolkt en we hadden af en toe regen, motregen. Verder stond er een krachtige westenwind bij een maximumtemperatuur van rond de 10 graden. Zaterdag verloopt dan grotendeels bewolkt, maar wel droog. En zondag krijgen we dan een periode met regen. En ook de kerstdagen die verlopen wisselvallig. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app, op onze socials en ook op omroepzeeland.nl. En daarmee wens ik u voor nu nog een hele fijne avond en natuurlijk ook alvast een heel goed weekend.